In de sloehaven van Vlissingen-Oost is vanochtend een grote dode vinvis aangespoeld. Het 8,5 meter lange dier werd gevonden op de havenglooiing. Het is heel bijzonder dat er in Zeeland wederom eens een keer een grote vinvis aanspoelt. Het is 10 jaar geleden dat op exact dezelfde plaats, alleen aan de andere kant van de haven, ook een vinvis aanspoelde. Het gebeurt niet vaak dat deze soort dieren hier stranden. De vinvis ligt nu op de kade en wordt daar morgenochtend ontleed door mensen van Naturalis in Leiden. Die nemen ook het skelet mee.